Goedemiddag, welkom terug bij dit commissiedebat van de Vaste Kamercommissie voor Financiën over de Belastingdienst. We zijn toegekomen aan de eerste termijn van de zijde van het kabinet, dus ik ga de staatssecretaris, meneer Van Rij, het woord geven. En ik wou zeg maar, het aantal interrupties gewoon zeg maar, doortrekken, dus maximaal 5 in de eerste termijn. Ja, dank u wel, voorzitter. In de eerste plaats wil ik de leden van de commissie bedanken dat ze gebruik gemaakt hebben van de uitnodiging, of althans velen van u, om in te gaan op de uitnodiging van de Belastingdienst. En het is ook goed om te horen dat dat een dat goed bevallen is. En dat is eigenlijk ook precies wat ik vanaf aanvang steeds heb bepleit. Of het nu om technische briefings gaat, zoals bij de ICT, maar ook inderdaad werkbezoeken aan de Belastingdienst afleggen. Ik leg iets meer werkbezoeken af, maar we hebben ook een andere rolverdeling. En ik kan niet anders zeggen dan, ik heb er nu in totaal aan het einde van deze maand 14 gedaan. Dus dat is zeg maar 1 per maand. En dat zet ik zowel qua tempo voort als ook het levert heel veel informatie op. En het geeft ook de gelegenheid aan de medewerkers van de Belastingdienst om ook te vertellen waar ze mee bezig zijn en waar ze tegenaan lopen. En ja, daar heb je gewoon met wetgeving, beleid en uitvoering heb je daar gewoon heel veel aan. Voorzitter, ik heb een aantal onderwerpen waar ik wat meer specifiek op wil ingaan, omdat daar veel vragen over gesteld zijn. Ik zou willen beginnen met box 3. Dan ICT en fiscale regelingen. Dan Uber, fiscaliteit. De onafhankelijke fiscale rechtshulp. De communicatie met burger en bedrijven. En dan nog een categorie overig. Ja, voorzitter. Eerst box 3. Op het gevaar af, en dat wil ik voorkomen omdat we er nog uitgebreid met de Kamer over gaan hebben op 9 mei. Naar aanleiding van de brief van 9 februari en ook nog de brief die we aan de Kamer gaan sturen voor 1 mei over de verfijning van het overbruggingssysteem, wil ik er eigenlijk 3 dingen over zeggen. Het coalitieakkoord, daar is denk ik wel voldoende over gesproken. De winst overigens daarvan is dat we als kabinet al in april vorig jaar een contourennota hebben gestuurd over het nieuwe box 3 systeem. En daar is de Kamer heel uitgebreid op ingegaan. Eerst hebben we daar een commissiedebat over gehad. Toen is er een brief eind september gestuurd naar aanleiding van vragen die tijdens dat commissiedebat zijn gesteld. En daarna hebben we de schriftelijke ronde gehad. Dus laten we zeggen, het huiswerk wat misschien niet helemaal afgemaakt was tijdens de coalitieonderhandeling, is wel het afgelopen jaar afgemaakt. Ik denk dat we nu allemaal weten hoe je werkelijk rendement kan interpreteren. Daar ga ik nu inhoudelijk niet op in. Maar in de contourennota hebben wij daar een aanzet toe gegeven met vermogensaanwas. Daar kan je vermogenswinstbelasting tegenover zetten, plus het belasten van het directe rendement, want dat hoort er dan bij. En als derde kan je ook zeggen, ja, doe een vermogensbelasting in plaats van of erbovenop. Ik denk dat dat de smaken zijn. En dat is de winst van het afgelopen jaar. En dan hopen wij in ieder geval als kabinet voldoende ook informatie gegeven te hebben om ook een goed debat te hebben. En dan na 9 mei. Dan zal het kabinet zich daar weer over buigen. En dat is dan de situatie van het nieuwe stelsel. We zitten nu in de situatie van de overbrugging. Daar moesten we zowel als kabinet en ook als Kamer snel op handelen. Dat hebben we gedaan bij overbruggingswetgeving. En ik wil dan ook echt bestrijden het beeld ik geloof dat de heer Omtzigt was, maar ja, die is er nu niet, alsof er niks gedaan zou zijn. Dat is natuurlijk niet waar. De spaarders zijn meteen tegemoet gekomen. Ik heb het even over het overbruggingssysteem, sterker nog, al vanaf het belastingjaar 2021. Want de spaarders betalen alleen maar belasting
over de rente die ze hebben ontvangen. Omdat we het forfaitair rendement op rente hebben zit zo dicht bij de werkelijkheid. Daar kan je geen discussie over hebben. Dat is 40% van de belastingplichtigen. En nog eens 20% van de belastingplichtigen heeft voornamelijk spaargeld. En een kleine portefeuille, aandelen en obligaties. Dus ook een groot deel daarvan, niet allemaal, kom ik zo op terug, zijn daar eigenlijk ook tevreden mee. En dat zie je ook aan de bezwaarschriften over 2021. Of 2021 komen er relatief heel weinig bezwaarschriften binnen. Dat komt ook, en daar kom ik op de overige bezittingen, omdat de beurs het toen heel goed deed. En het niet gerealiseerde rendement was, ik geloof, knallend hoog, tussen de 10% en 20%. Dus niemand gaat een bezwaarschrift indienen, ook niet onder leiding van de Vereniging van Effectenbeleggers, over het jaar 2021. Alleen, wij hebben toen besloten, ook als kabinet, omdat we dachten dat de overbruggingsperiode kort zou zijn, 23-24, om wat betreft het forfaitair rendement het langjarig meetkundige gemiddelde. En daar lopen we nu tegenaan. Met die 6,17%. Ja, dat doet pijn. Als je natuurlijk een werkelijk rendement hebt, zowel bij vastgoed als bij aandelen wat laag is. En daar kijken we nu naar. Daar komen we bij de Kamer op terug. Dat noemen we de verfijning. Maar niks is makkelijk, zeg ik tegen de heer Itzega. Want die heeft het even, voorzitter, gepresenteerd als, dat zou een hele makkelijke oplossing zijn. Nee, ook als je voor VES eenjarig per vermogensbestanddeel gaat vaststellen, dan loop je, laat ik zeggen, toch tegen een aantal vraagstukken aan. Maar daar komen we op terug in de brief. Want we willen die overbrugging zo solide mogelijk maken, dat het werkelijk rendement, dat ook als je met een forfait werkt, dat je zo dicht mogelijk bij het werkelijk rendement zit. En dan terug naar het verleden. Daar hebben we inderdaad de bezwaarmakers, voorzitter, de heer Epping vroeg daarnaar. De bezwaarmakers zijn we tegemoet gekomen. Binnen de 6 maanden wilden we ook per se, en ik blijf hier benadrukken dat dat echt ook van de Belastingdienst een topprestatie is geweest. En dat is allemaal massaal afgewikkeld binnen de 6 maanden termijn. Want we zouden er ook niet aan moeten denken als we daar weer te laat in waren met rente en met boetes en met dwangsommen. De niet-bezwaarmakers hebben we hier uitgebreid over gesproken, dus dat ga ik ook niet herhalen. Het enige, voorzitter, wat ik tegen de heer Epping wil zeggen, omdat hij daarnaar vroeg, we hebben toen bij brief van 3 november hebben gezegd, we gaan met de belangenorganisaties, de Bond voor Belastingbetalers, beroepsorganisaties, gaan we overeenstemming bereiken over de rechtsvraag die zij aan de rechter willen voorleggen wat betreft de niet-bezwaarmakers. Daar hebben we overeenstemming over bereikt. Hebben we bij brief van 27 januari de Kamer over geïnformeerd. En we hebben in de brief van 3 november gezegd, wij geloven dat we die zaak gaan winnen. Maar mochten we hem verliezen, dan krijgen niet alleen de niet-bezwaarmakers die een verzoek tot de ambtshalve vermindering hebben ingediend hun geld terug, maar dan krijgt iedereen zijn geld terug. En je ziet ook dat daarna er weer een stuk rust op dat front gekomen is. Dus dat wil ik hier toch ook wel zeggen. De pijn zit hem nu met name ten aanzien van 2022, zoals zojuist gezegd. Maar ook daar, omdat een aantal beleggende belastingplichtigen gewoon ziet dat hun werkelijk rendement lager was dan het forfaitair rendement, die 6,17. Ook daar proberen we nu afspraken te maken met diezelfde belangenorganisaties en beroepsorganisaties. Dat als daarover geprocedeerd wordt, dat we dat ook op een ordentelijke manier doen. En nogmaals, we proberen met die verfijning dit soort discussies te voorkomen voor de komende jaren, 24, 25 en 26. Voorzitter, dus dat zijn vragen van de heer Van der Lee. En de heer Van der Lee en Nijboer hadden ook nog de vraag gesteld over de systemen. Ik denk dat ik heb aangegeven dat het is niet alleen de systemen, het is ook het wetgevingstraject. Dat wetgevingstraject kost, als het om het nieuwe box 3 gaat, kost 1,5 jaar. En
de implementatie dan van die nieuwe wetgeving kost ook 1,5 jaar. En dan zijn we overigens in die situatie, afhankelijk van het debat van 9 mei... zijn we dan ook afhankelijk van ketenpartners. Lees banken en verzekeringsmaatschappijen. Dat is een realistische planning die we ook in de brief van 9 februari hebben toegelicht. En omdat dat wat verschoven is, heb ik al eerder aangekondigd. Nou, dan is het alle hens aan dek om 1 januari 26 te halen. Als wij voor de zomer met een internetvoorstel zouden komen. Want ja, juni 2023 en 3 jaar, dan zit je al in 26 qua implementatie. Voor u verder gaat, ja. Heeft meneer Van der Lee een vraag. Ja, dank. Sorry dat ik dat nu al vraag. Maar nog even terugkomend op het eerdere punt. Is het niet zo dat er al een zaak voor ligt bij de Hoge Raad van een bezwaarmaker over 22? Want de staatssecretaris vertelt, ja, we gaan afspraken maken. Maar ik had begrepen dat het in die zin al acuter is dat er al een zaak nu bij de Hoge Raad ligt. Dus dat hoor ik graag. En het tweede, als het gaat over de uitwerking ook in juridische zin. In hoeverre is het nou de bedoeling om alle vermogensbestanddelen in een werkelijk rendementsbenadering te vatten? Of zijn er sommige vermogensbestanddelen, ik neem schilderijen of vastgoed, waarvan mogelijk wordt gekozen van ja, dat nemen we daar niet in mee. Dat moeten we toch forfaitair doen, want dat is te ingewikkeld. Ja, voorzitter, ik denk dat de heer Van der Lee refereert aan een zaak die uitspraak Hof Den Bosch 2 november 2022. Die gaat inderdaad naar de Hoge Raad. Daar gaat het inderdaad over het werkelijk rendement. Dat gaat overigens niet over 2022, want ja, die aangiftes moeten nog ingediend worden. Gaat over een eerder jaar. Waar er overigens geen verschil van mening is tussen de belastinginspecteur en de belastingplichtige over dat werkelijk rendement. Het geschil gaat erover dat het werkelijk rendement lager is dan het forfaitair rendement. En dat is een belangrijke uitspraak, gaat dat worden. En dat geeft mij ook nog de gelegenheid dat door het arrest van de Hoge Raad van 24 december 2021... hebben wij nu wel gemarkeerd, dat heb ik uitdrukkelijk verzocht, ook lessons learned, hè, want het afgelopen jaar is in meerdere opzichten lessons learned. Maak nou eens een lijst van zaken die bij de Hoge Raad liggen of naar de Hoge Raad toe gaan, waarvan wij natuurlijk altijd denken dat als wij gaan procederen dat we ze allemaal winnen. Maar stel nou eens dat je zaken verliest die een budgetair, wetgevingstechnisch, uitvoeringstechnisch ICT een enorme consequentie hebben. Nou, dat lijstje hebben. Dus wij zijn ook geprepareerd op deze zaak. Wij denken dat we, ja, dat we het gelijk aan onze zijde hebben. Maar als we het niet hebben, dat we niet in die situatie komen van vorig jaar. Ja, en uw tweede vraag. Ja, daar zou ik heel graag, als u het goed vindt, want daar gaan we ook echt op in, zowel voor de verfijning van de overbruggingswetgeving, maar ook het nieuwe stelsel. En wat betekent dat dan? Betekent dat dan, even voor het nieuwe stelsel, want zo interpreteer ik de vraag, is dat dan alles vermogensaanwas of zitten er ook nog vermogensbestanddelen bij waar dat gewoon te ingewikkeld is? Nou, liquide vermogensbestanddelen waar ketenpartners makkelijk de informatie kunnen voorzien, daar zou dat voor kunnen gelden. Naarmate het meer illiquide wordt en waarbij ketenpartners die informatie niet kunnen geven, kom je inderdaad voor de vraag, moet je het anders oplossen? En dan is een forfait een mogelijkheid. Gaat u verder. Ja, voorzitter. Ik heb, maar ik vind het wel zo netjes, omdat de heer Omtzigt nu er is. Dus dan ga ik het nog een keer zeggen. Wat heeft het kabinet gedaan om spaarders tegemoet te komen? Nou, het kabinet heeft natuurlijk overigens samen met de Kamer natuurlijk heel veel gedaan. Juist om de spaarders tegemoet te komen naar aanleiding van het arrest van 24 december 1921. Want we hebben natuurlijk nu het forfaitair rendement
gesplitst voor sparen en overige beleggingen vanaf 2021. En dat betekent dus ook dat degenen die alleen maar een spaartegoed hebben, 40% van de belastingplichtigen, ja, daar hebben we ook geen bezwaarschriften meer van, geen verzoeken tot ambtshalvermindering, want dat forfait, dat is gewoon bijna 1-op-1 gelijk aan wat ze aan rente hebben ontvangen. En daarnaast heb je 20% van de belastingplichtigen die grotendeels spaargeld hebben en voor een deel een aandelen- of obligatieportefeuille. Nou, daar kan dat hangt van de situatie af of ze wel of niet bezwaar maken. Maar in ieder geval die stap voorwaarts hebben we gezet. En ik heb zojuist uitgebreid toegelicht ten aanzien van de overige beleggingen. De heer Epping gaf naar de niet-bezwaarmakers. Voorzitter, volgens mij heb ik dan alle vragen met betrekking tot box 3 beantwoord, maar... Dan gaan we gewoon voor. Oh nee, meneer Alkaia heeft daar toch nog een vraag over. Voorzitter, over de volgorde van het informeren van de Kamer en zaken bekendmaken in de media. Ja, voorzitter, terecht. Dat ben ik niet gebruikt om te doen. Was ik ook helemaal niet van plan. Maar ik kreeg de vraag tijdens het interview. En toen heb ik het geformuleerd zoals ik het heb geformuleerd. Maar ik begrijp heel goed wat u zegt. De Kamer moet als eerste geïnformeerd worden, maar ik vond het ook raar om een beetje met een mond mild te praten. Maar ik ga er geen gebruik van maken. Ja, gewoonte. Ja, het wordt geen bestendig gebruikelijk beding. Ja. Ga door naar ICT. Voorzitter. ICT. De heer Itzikra heeft gevraagd, kunnen we naar beleidsluwte, beleidspauze? Nee, natuurlijk niet, zou ik willen zeggen haast. Als ik kijk wat er vorig jaar allemaal verzet is door de Belastingdienst. In de uitvoering voor nieuwe wetgeving. We hebben 11 wetten hier aangenomen in de Tweede Kamer en uiteindelijk ook in de Eerste Kamer. Dat betrof 3 achterstallige wetten van het vorige kabinet. Dat betrof het nogal ambitieuze pakket wat in het coalitieakkoord was afgesproken fiscaal. Dat betrof de herstelwet, box 3, de overbruggingswet. Dat betrof de implementatie van EU-wetgeving. En last but not least, ik wil daar toch echt op wijzen, om ook het beeld even te nuanceren. En anderen hebben daar wel op gewezen, zoals de heer Grimwis. De Belastingdienst kan natuurlijk nog steeds het nodige. Neem alleen al vanwege de oorlog in de Oekraïne en de energiecrisis is de Belastingdienst natuurlijk ook zeer nauw betrokken geweest bij het opstellen van de wetgeving en straks de uitvoering van de solidariteitsheffing, de inframarginale heffing. Ik wijs op de betrokkenheid van de Belastingdienst, hoewel ik heel in goede samenspraak met de collega's in het kabinet heb gezegd, het is niet zo, wat uiteindelijk het huishoudplafond is geworden, dat is een niet-fiscale regeling die de Belastingdienst niet op zich heeft genomen, maar voor bepaalde informatie is de Belastingdienst nog wel nodig. Ik wijs op de tegemoetkomingsregeling MKB energie-intensief, waar ook de Belastingdienst wel een niet-fiscale regeling een rol speelt, niet de hoofdrol. Maar wel, straks heeft u daar een 2 minuten debat over, bij de blokaansluiting heeft de Belastingdienst weer degelijk met de RVO een rol te vervullen. Met andere woorden, het is niet zo dat er een beleidspauze is. Wij hebben ook het coalitieakkoord verder uit te voeren. Wij hebben ook nog Europese regelgeving die op ons afkomt. Ik wijs alleen al op pillar 2. Wat de voorstellen naar de Kamer zullen gaan en die geïmplementeerd. Daar is de Belastingdienst natuurlijk ook zeer nauw bij betrokken geweest bij de voorbereiding. U heeft een uitgebreide technische briefing gekregen. Het enige wat denk ik wel duidelijk is, wil je een grote stelselwijziging, of het nou om een totale herziening van de omzetbelasting gaat, of de vennootschapsbelasting, of de inkomstenbelasting. Ja, dat lukt niet eerder dan 2026. Ook lessons learned. En ik denk dat, dat is ook gevraagd, terecht gevraagd. We zitten al 10 jaar in deze discussie. Een van mijn ambtsvoorgangers, de heer Wiebes, begon zeer enthousiast in 2014 met over zijn uitstekende analyse. Vond ik toen, vind ik nu nog steeds. Als je zijn brief toen
van toen leest over de ICT-problemen. Alleen, we zijn steeds door die werkelijkheden ingehaald. En ik denk dat dat de Belastingdienst nu met het meerjarenportfolio, met de meerjarenplanning, maar ook met de discipline bij de politiek. En de politiek is ruim, dat is kabinet en kamers. Want er komen soms onvoorziene omstandigheden, zoals vorig jaar. De oorlog en de energiecrisis. Niemand kon dat voorzien wat dat zou betekenen. Maar zo'n arrest van de Hoge Raad, met alle respect, zet ik toch echt wel in de categorie voorzienbaar. En vandaar ook de opmerking die ik heb gemaakt over het risicoanalyse die je moet maken ten aanzien van dat soort arresten. En het derde, laatste, Europese regelgeving komt ook niet als een manna of zwarte regen uit de hemel vallen. Dus dat kan je ook voorzien. Dus daar kan je ook op plannen. En ik heb echt nu ook, en ik hoop u ook, met de technische briefing en de brief en alle vragen die u daarover heeft gesteld en terecht zal blijven stellen, dat de Belastingdienst hier veel meer nu in control gekomen is. En we zijn er nog niet waar we moeten zijn dan pakweg 10 jaar geleden of 5 jaar geleden. En daar komt natuurlijk ook nog bij, voorzitter, dat er toen niet voldoende geld beschikbaar was. Dat is nu een vraag die ook gesteld is. Er is structureel voldoende geld beschikbaar, meer dan 700 miljoen. Het is een gevecht op de arbeidsmarkt om de juiste ICT-mens te krijgen. Nou, dat geldt voor ook andere overheidsorganisaties en ook in het bedrijfsleven. Maar dat zijn zeg maar, dat is niet iets wat je, ook daar wordt aan gewerkt, zo goed als mogelijk, door goede arbeidsvoorwaarden te bieden, maar ook vooral goede opleiding te bieden. Want we krijgen best veel jonge mensen binnen, ook bij ICT, maar je moet ze ook houden na 3 jaar. Voorzitter, dat was in ieder geval een vraag van de heer Itzinga. Ik zie dat hij. Ja, er zijn heel veel vingers, maar eerst geef ik meneer Nijboer het woord. Ja, omdat de staatssecretaris zegt, ja, die Hoge Raad, dat Hoge Raad-arrest is in de categorie voorzienbaar. Dan vraag ik hem toch, dat huidige tussenstelsel, dat gaat ongetwijfeld ook richting Hoge Raad. En ik ben er echt voor om die vastgoedbeleggers te belasten, dus ik ben er inhoudelijk erg voor. Maar is dat ook niet een voorzienbaar arrest? Dat toch via dezelfde redenering als met spaargeld destijds, toch terugbetalingen en zo moeten plaatsvinden te zijner tijd. En dat zou ik wel een heel hard gelach vinden. De staatssecretaris. Ja, nou, nee, een zeer terechte vraag. Maar ik heb bewust al verwezen naar de uitspraak van het Hof van 2 november, jongsleden van Den Bosch. Want dat gaat namelijk over dat werkelijk rendement. Waar dus geen verschil van inzicht is over dat daadwerkelijk rendement lager is dan het voorverteld rendement. Dus die uitspraak, die wordt heel belangrijk. En die heeft natuurlijk ook doorwerking op de situatie van 2022. Wij gaan niet zitten wachten. Wij zijn ons natuurlijk aan het voorbereiden op de what if. En tegelijkertijd geloven wij in de goede afloop daarvan. Maar tegelijkertijd zijn we ook bezig om met die brief die voor 1 mei komt, hoe kunnen we die overbrugging verfijnen? Want hoe kunnen we dit soort discussies beperken door het voorverteld rendement zo dicht mogelijk bij het werkelijk rendement te zetten per jaar, per vermogensbestanddeel? Meneer Van der Leen. Ja, ik had toch nog even een vraag over de financiering van de ICT. Want is dat nou gewoon een post in de reguliere begroting die jaarlijks zeg maar moet worden veiliggesteld? Of is die financiering structureel geborgd in een aparte voorziening? En dan bedoel ik niet alleen de kosten voor het programmeren en eventuele apparatuur, maar ook voor het werven van de mensen die ICT-opgaven moeten uitvoeren. Want de doorloop schijnt ook nogal groot te zijn. Hoe is dat verankerd? De staatssecretaris.
Nou, er is voldoende budget, zowel voor onderhoud, modernisering, maar uiteraard ook de personeelskosten. Dus de, zeg maar, de formatie die daarbij betrokken is. Maar ik ben, ik denk dat het beste is dat, dat wij gewoon nog afzonderlijk... ik kan het of in de tweede termijn doen of schriftelijk nog eens een keer dat helemaal uitschrijven. Het is structureel gedekt. In deze kabinetsperiode is er extra geld bijgekomen. Ik spreek hier natuurlijk zeer regelmatig over met de directeur-generaal van de Belastingdienst en degene die verantwoordelijk zijn voor ICT. Zij hebben me bevestigd dat dat niet het probleem is op dit moment. Meneer Tsinga. Ja, dank u wel. Dank aan de staatssecretaris voor de beantwoording. Ik had toch nog een vraagje over die ICT-systemen, want er komt inderdaad een hele indrukwekkende lijst van wat er allemaal wel kon en wat er allemaal is gedaan, desondanks de problemen. Maar ik lees toch echt heel duidelijk in de brief van de staatssecretaris dat we moeten voorkomen dat nieuwe verzoeken ertoe leiden dat de modernisering van ICT-systemen op de tweede plaats komt te staan. En dat zou iets vragen van alle betrokkenen. En het is mij, voor wat er tot nu toe is gedaan, is mij duidelijk. Dat lukte dus nog. Maar wat lukt er dan in de nabije korte termijn, in de nabije toekomst? Waar moeten we dan voor waken? Wat kan er dan nu nog wel en wat kan er nu nog niet? En wat zijn daar dan de risico's van? Ja, voorzitter, ik heb die lange lijst, hè, die, voorzitter, die de heer Itzinga indrukwekkend heb ik bewust even genoemd. Wat ik niet genoemd heb, is dat als gevolg daarvan, of nou voorzienbaar, bewust of onvoorzienbaar is geweest, dat natuurlijk tot andere prioriteringen heeft geleid. Voorzitter, dat weet de heer Itzinga ook, toen het box 3-arrest er was. Ja, toen is er natuurlijk een hap uit de ICT-capaciteit weggehaald om op hele korte termijn bijvoorbeeld dat herstel van die bezwaarmakers te organiseren. Wij komen met onze fiscale wetgevings- en beleidsagenda naar u toe voor lopend jaar, maar ook volgend jaar. En dan zullen we dus steeds weer ook die afwegingen moeten maken. En nogmaals, als het om parameters gaat, en dus niet grote stelselwijzigingen, en we hebben niet te grote onvoorzienbare situaties, nou, dan kan er nog best wel wat. En voorzitter, ik stel voor dat we die discussie dan aan de hand van die fiscale wetgevingsbeleidsagenda weer vervolgen. Mevrouw van Dijk. Ja, dankjewel, voorzitter. Nog even door op ICT, want we hadden het ook in het debat over regelingen die we graag nog willen bediscussiëren. Om eventueel uit het belastingstelsel te slopen, omdat die het belastingstelsel complexer maken. Maar iets eruit slopen kan ook technisch heel ingewikkeld zijn. Dan is het op papier misschien heel simpel, maar zijn er wellicht koppelingen waardoor het enorm veel capaciteit gaat vragen. Ik zou het ook wel goed vinden om dat inzicht ook mee te geven in die discussie, zodat we dat wel mee kunnen nemen. Ja, voorzitter, daar heeft mevrouw Van Dijk helemaal gelijk in. Dus als wij het over fiscale regelingen en vereenvoudigingen hebben, en we komen met die brief in juni, dan is dat voor de wetgeving, en daarom kan je ook niet alles in één keer doen. Dus ook dat moet je, we hebben nu uiteindelijk met 1 januari jongstleden hebben we 5 regelingen afgeschaft. De middelingsregeling hebben we afgeschaft, de fiscale oude dagsreserve. We gaan de inkomensafhankelijke combinatiekorting, de BPM-vrijstelling op de bestelbusjes bij 1 januari 25. Maar u heeft gelijk, dat is dan wetgevingstechnisch winst. Maar het heeft wel voor de ICT, dat door de koppelingen. Dus ook daar wil ik graag dan in die brief over de vereenvoudiging op terugkomen. Voorzitter, dan ga ik naar de vraag van de heer De Jong. Die vroeg, ja, kan je dan wel gezien die volle IV-portfolio nog wel echt werk maken in deze periode van versimpeling? Ja, dat kan wel. We hebben het dan 1 januari jongstleden gedaan. Ik gaf daar een paar voorbeelden van. Maar inderdaad, we zullen dat ook goed moeten faseren. Die brief ik schreef er echt naar dat die er gewoon in juni ligt. En nou, als het even lukt, heb ik het liefste op het moment dat we ook de discussie voeren over de fiscale wetgevings- en beleidsagenda.
Nou, daar ga ik weer een aantal ambtenaren heel vrolijk mee maken. Voorzitter, dan was dat wat mij betreft ten aanzien van ICT en fiscale vrijstellingen, tenzij ik een vraag heb overgesteld. Ja, meneer Van der Lee, die heeft iets gemist. Meneer Van der Lee. Ja, toch ook nog even terugkijkend. Ik heb ook gevraagd of de staatssecretaris toch een verklaring en een oordeel kan geven over waarom het zo lang niet is gelukt om dat ICT gebeuren bij de Belastingdienst op orde te krijgen. En welke les is daar nou uitgetrokken? Ja, voorzitter, ik was inderdaad niet compleet. Dit was precies de vraag die voorlag. Dat laatste, overigens om mee te beginnen, dat zouden we veel meer moeten doen. Overigens ook in overleg met de Kamer. Wat is nou de evaluaties? Wat zijn nou de lessons learned? En wat doen we dan nu anders? Ten aanzien van ICT, Ik denk dat we aan de ene kant hebben de wet van de remmende voorsprong of de Belastingdienst was altijd in de jaren 80, 90 nummer 1 als het ging om ICT. De eerste computer, weet je ook, is al vanaf 1968. Lessons learned. Als ik gewoon terugkijk naar de afgelopen 20 jaar, dan zijn er gewoon veel te veel. Ik ben er gewoon heel openhartig over. Veel te veel niet-fiscale regelingen op het bordje van de Belastingdienst gelegd. Zonder dat daar echt goed doordacht is wat daar de gevolgen van waren. Dat is ook de reden waarom ik vorig jaar ook heb gezegd, juist bij dat energieplafond en die andere discussies, en daar hebben we ook in de Kamer over gehad, nee tenzij. Dat wil niet zeggen dat de Belastingdienst niet wil meewerken. Maar daar waar de Belastingdienst dan ook goed in is, dat is nog iets anders dat je alles op je hals haalt. En ten derde, er is natuurlijk op het verkeerde moment gekort door het kabinet Rutte 1. Als het gaat om, waar we nu over hebben, nu is er voldoende geld, toen niet. En dat is ook iets waar bijvoorbeeld een staatssecretaris Wiebes ook tegenaan gelopen is. Dus dat is gewoon, als je een moderniseringsagenda, want de winkel moet wel open blijven. En tegelijkertijd moet je toch wel een hele ingewikkelde programmatuur gaan aanpassen. Ja, daar heb je geld voor nodig, daar heb je mensen voor nodig en daar heb je ook een meerjarenplanning voor nodig. Nou, daar zijn in 2020 hele dikke rapporten over geschreven, toen natuurlijk helemaal fout is gegaan bij de Belastingdienst. Ook in combinatie toen met de toeslagen. En de toeslagenaffaire en al het leed wat daarbij is aangebracht. Nou, toen hebben externen er ook nog eens naar gekeken. En eigenlijk, vanaf 2020, wordt dat nu uitgevoerd. Als het gaat om onderhoud, modernisering, juiste middelen. En ik heb gezegd, er is wel een uitdaging op het punt van de arbeidsmarkt. Dat is even in hele grote stappen, de lessons learned. En daarom heb ik er ook meer vertrouwen nu in. Want ik begrijp ook heel goed, voorzitter, wat de heer Nijboer zegt van, dat gaat niet lukken. Ik ben nog net een stukje optimistisch. Niet omdat ik optimistisch wil zijn of om politieke redenen optimistisch zou willen doen. Maar ik ontleen daar echt vertrouwen aan hoe het nu is opgepakt vanaf 2020. Maar het vraagt dus ook discipline, ook in politieke zin. Ook van mij als staatssecretaris, dat je niet tegen alles ja zegt. Onder hoge politieke druk en onder hoge, omdat ook zo'n huishoudplafond, dat moest er komen. Nou, het meest makkelijke was gezegd, nee, dat doen wij wel via de energiebelasting. Nou, even los van het feit dat dat niet de juiste oplossing was geweest. Meneer Mulder heeft ook nog een vraag. Ja, was de staatssecretaris volgens hem klaar met de ICT? Voorzitter, nee, want ik zie dat ik ook de vraag van de heer Mulder. Ik was iets te snel geweest, dus als het mag ga ik toch nog eventjes, want anders dan. U had, voorzitter, de heer Mulder had gevraagd
waarom de huidige schaarse ICT wordt ingezet op betalen naar gebruik. Ja, nou ook hier geldt, dat hebben we in het coalitieakkoord afgesproken. Betalen naar gebruik, dat wordt pas ingevoerd op 1 januari 2030. Maar wil je het wetgevingstraject op tijd af hebben, dan praten we over 1 januari 2025. En ik denk dat dus wij nog niet zover zijn dat we nu allemaal capaciteit daarvoor hebben weggehaald. Wij zijn nog in de fase van de onderzoeksrapporten. Wij komen naar de Kamer in juni. En dan zullen we aangeven wat volgens ons in dat wetsontwerp zou moeten komen te staan. En hoe het dan uiteindelijk ingevoerd zou moeten worden op 1 januari 2030. Waarbij zowel de Rijksdienst voor het Wegverkeer een rol heeft en de Belastingdienst. Maar ik denk wel, voorzitter, wat de heer Mulder... Dit is een grote stelselwijziging. En ik denk dus ook dat wij toe moeten... En dat zal ik ook in dat debat van 9 mei zeggen, dat wij niet meer moeten wachten met uitvoeringstoetsen op het moment dat het wetsontwerp wordt ingediend bij de Tweede Kamer, bij die grote stelselwijzigingen. Het is beter om een uitvoeringstoets gedaan te hebben voor de Belastingdienst als je in de voorfase zit. En dat kan bijvoorbeeld ook als het wetsvoorstel in internet gaat. En we moeten kijken of we anders niet een soort vooruitvoeringstoets krijgen. Want anders dan lopen we gewoon het risico met dit soort grote stelselwijzigingen dat we ja zeggen tegen iets qua wetgeving. En op het moment dat het dan de wetgeving bij wijze van spreken ingevoerd moet worden, dat we dan zeggen ja, maar het is toch allemaal veel ingewikkelder dan en we lopen in de uitvoering tegen problemen aan. Meneer Mulder. Ik vind het toch een beetje een ingewikkelde redenering, want het is nog geen wetgeving, het is voorbereiding. Dus ja. Als ik dan zou moeten kiezen en ik zat op uw plek, dan zou ik het aan box 3 besteden. Dan aan iets wat er nog echt helemaal door de Tweede Kamer moet en waar de meningen zwaar over verdeeld zijn. Maar goed, ik hoor wat u zegt. Wat zegt u? Dus ik begrijp dan toch eigenlijk niet zo goed dat als het nog geen wetgeving is en het is er nog niet door en de meningen zijn nog steeds heel verschillend erover, dat u zich niet volledig richt op die box 3. Voorzitter, dan ben ik niet duidelijk geweest. Als u het zegt, zou het kunnen. Via de voorzitter, alstublieft. Voorzitter, ja. Excuses. Wat ik bedoelde te zeggen is dat toch dan even het nieuwe box 3-stelsel, waar we dan het debat over gaan voeren op 9 mei. Daar weten we van, als daar, laten we zeggen, voldoende draagvlak voor is en consensus voor is, dat dan de volgende stap een wetsontwerp is wat in internetconsultatie wordt gegeven. En dat het 3 jaar kost, 1,5 jaar wetgeving, 1,5 jaar implementatie. En wat ik wilde zeggen, dan is het ook belangrijk dat je weet of het uitvoeringstechnisch haalbaar is of niet. En dat je niet daar pas later. Nu, uw vraag, betalen naar gebruik. Daar zitten we nog niet eens in de discussie op dit moment. We hebben nu, as we speak, hebben we daar nog geen wetsontwerp. Wij hebben zelfs nog niet de keuzes gemaakt in de verschillende variabelen daar. Dus u kunt zeggen, ja, haal die capaciteit maar weg. Er is nog geen capaciteit die we daarvoor inzetten op dit moment bij ICT. Ook niet in de voorbereiding. Nee, want we hebben toch nog niks besloten. We hebben, dus hoe kunnen we daar al ICT-capaciteit voor inzetten? Nou, meneer Mulder. Voorzitter, omdat ik dat lees in het jaarplan 2023 op pagina 30 en 31. Ja, maar dat is op het moment... De staatssecretaris. Voorzitter, sorry. Dat is op het moment dat je de volgende stap doet. En daar gaan we in juni over praten. En daar wordt natuurlijk in een jaarplan al wel rekening mee gehouden, omdat dat de planning is. En dat is als je wel een internetconsultatie gaat doen van het wetsontwerp. Als u de microfoon nog even uitzet, dan geeft meneer Mulder de gelegenheid om in derde en laatste instantie op dit onderwerp. Is het toch eigenlijk heel vreemd. Ik krijg in eerste instantie een hele verhandeling waarom het heel verstandig is om nu al toch voorbereidende stappen te zetten.
Want het is een hele grote wijziging. En daarom is het juist verstandig niet af te wachten tot de wetgeving is. Dan zeg ik, nou ja, denk daarover nog eens naar en herformuleer. En dan krijg ik opeens een heel verhaal dat er nog helemaal niks gebeurt. Dus, en dat dat geheel conform is, omdat er geen wetgeving is. Het is volgens mij, voorzitter, variant A of variant B. Maar beide kan niet waar zijn. En dan heb ik toch, neem ik mijn verhaal terug dat ik niet goed geluisterd heb. Dan toch mijn vraag aan u om het nog een keer en dan begrijpelijk uit te leggen. De staatssecretaris. Ja, nou voorzitter, ik denk dat... Laat ik het dan zo zeggen. Natuurlijk wordt er nu wel nagedacht. En ook in de ICT wordt er nagedacht wat het betalen naar gebruik inhoudt. Alleen we zijn nu nog aan het onderzoeken. Wat betekent het? Waar hebben we het over? Een vast tarief. Doen we dat op basis van gewicht van de auto? Wat gaan we doen in de uitvoeringstechnische zin als je het gaat invoeren? Is dat met een kastje in de auto? Is dat anderszins? Dus wat ik daarmee wil aangeven, dus de voorbereiding die is er wel. Maar dat is natuurlijk iets anders dan dat je als je al weet welke kant je definitief uit wil. Dus u heeft natuurlijk gelijk dat het niet zo is dat dat denken pas gaat starten op het moment dat we die discussie met elkaar gaan voeren. En dat denkwerk, dat kost natuurlijk capaciteit. Maar wat ik wilde aangeven is, het is nog niet zo dat we in een fase zitten van implementatie of voorimplementatie. Dus in die zin, en ik ben ook best bereid om deze discussie niet te lang te laten voortzetten, dat we gewoon precies aangeven welke stappen we ook bij dit wetsontwerp en ook ten aanzien van de ICT gaan doen. Meneer de Jong. Ja, voorzitter, misschien toch even een punt van orde, want de staatssecretaris ging net heel gedetailleerd in over vooral belastingen en niet belastingdienst, over de autobelasting. En ik vraag me af, want dit noopt mij ook weer tot mogelijke interrupties over dit onderwerp, terwijl ik eigenlijk toch wel heel graag bij de belastingdienst zou willen blijven, in plaats van over de belastingen. Punt van orde, zoiets. Oftewel, kan de staatssecretaris proberen bij het onderwerp te blijven? Dat is een vraag van meneer de Jong, denk ik. Alhoewel er natuurlijk interrupties zijn uit uw kamer. Ja. Uit onze kamer, die daar af en toe afleiden. Uit onze kamercommissie, die af en toe afleiden. Ja. Maar, voorzitter. Meneer Nijboer heeft een vraag. Nou, eigenlijk ook in reactie. We zitten toch in debat, dus dan kun je ook een reactie ergens op geven. Mijn hele betoog ging er over de samenhang tussen wat je inhoudelijk politiek kiest en wat de uitvoering vermag. En dat heeft ook met inhoud. Vereenvoudiging is daar een voorbeeld van. Maar dat geldt ook over budgetten voor ICT en mensen. Dus ik ben het gewoon niet met de heer De Jong eens dat daar geen relatie tussen is. En dat geldt voor box 3 ook. Hoe ingewikkelder je het maakt, hoe langer het gaat duren voordat je het hebt. Dus ik vind het goed dat de staatssecretaris antwoord geeft op die vragen. En... ga zo door, zou ik zeggen. Ja, ik voorzag dit al een beetje. Ik wil er eigenlijk verre van houden. Meneer De Jong, een laatste korte reactie hierop dan. Ja, voorzitter. Dit lokt natuurlijk enigszins uit. Kijk, voorzitter, wat ik fijn vind aan deze commissie onder uw voorzitterschap is dat wij deze onderwerpen ook vroeg agenderen, zodat ze ook tijdig kunnen behandelen. En zo staat er zeker ook nog een keer vanmorgen op de PV bevestigd, nog een keer een debat gepland over box 3. Maar ook over de autobelastingen gaan we binnenkort nog spreken. Dus ik wil alleen voorkomen dat we hier meerdere debatten door elkaar heen gaan voeren. En daar vroeg ik aandacht voor. We gaan gewoon verder, want u heeft heel veel vragen gesteld aan de staatssecretaris. En we hebben tot 5 uur met elkaar afgesproken om daar ook antwoord op te krijgen. Dus ik geef snel de staatssecretaris het woord. Ja, voorzitter. Ik ga de heer De Jong meteen bedienen met een hele concrete vraag. De rekentool fiscale partners optimale verdeling. Hij vroeg in hoeveel gevallen lijkt dit nu mis te zijn gegaan. En hoe ziet het herstel eruit en hoeveel capaciteit kost dit? Gaat het de volgende aangiftecampagne goed? Wel, het gaat om maximaal 2000 aangiften moeten mogelijk worden hersteld. Voor een gedeelte is de verwachting dat herstel geautomatiseerd kan. Er is een team van experts op gebied van fiscaliteit en ICT mee bezig. En voor de volgende aangiftecampagne zal de tool weer beschikbaar zijn. Voorzitter, dan ga ik naar de vraag van de heer Alkaya over automatisch verrekenen in plaats van aangifte doen.
De huidige systematiek van de inkomstenbelasting is zo dat er aangifte gedaan moet worden om een aanslag te kunnen ontvangen en daarmee heffingskortingen of aftrekposten verzilverd te krijgen. Het vereist dus een wetswijziging en zelfs een wijziging van de systematiek om een niet verzilverde heffingskorting zonder aangifte uit te betalen. Gegeven het feit dat het doen van aangifte momenteel noodzakelijk is om eventuele teruggave waarop de burger recht heeft te verzilveren, zet de Belastingdienst in op het verbeteren van de genoemde geldteruggaafbrief. Voorzitter, dan ga ik door naar de vraag van de heer Grinvis. Als het gaat om wanneer zijn er weer wijzigingen mogelijk? Nou, daar ben ik volgens mij vrij uitgebreid op ingegaan. Als het goed is, ga ik dan naar de volgende vraag. En die hebben we net beantwoord, want dat was de vraag van de heer Mulder. Dus dat is, voorzitter, wat mij betreft het blokje ICT. Dat brengt ons bij Uber of Uber, of in ieder geval... Voorzitter, dan gaan we inderdaad naar de vragen die gesteld zijn over Uber. De heer Itzinga en de heer Omtzigt, die hebben een vraag gesteld over de toelichting op de hoorzitting van meneer McCann. Nou, de hoorzitting lijkt haaks te staan ten opzichte van het beeld van de Belastingdienst. Maar de heer McCann kwam eigenlijk met vergelijkbare beweringen zoals die eerder ook in de media kwamen. Wij hebben nog niet echt nieuwe feiten gehoord, maar we zijn natuurlijk wel zeer geïnteresseerd in de documenten waarnaar verwezen is tijdens die hoorzitting. Want we hebben de beweringen die in de media eerder zijn gedaan, weerlegd in het onderzoek. U kunt dat onderbouwd lezen in het vertrouwelijke onderzoeksrapport. En ook de externe deskundigen komen tot die conclusie. Het klopt dat er intensief contact geweest is met Uber. Dat is ook gebruikelijk. Dat is een onderdeel van het toezichtconcept bij grote ondernemingen. Ik ga niet nu uitgebreid in op wat voor soorten rulings je allemaal kan sluiten. Maar een ruling is niets anders dan toepassing van de wet. Waar het in de ruling om gaat, dat zijn de feiten. Daarom staat er ook altijd een passage in zo'n ruling van als de feiten veranderen, dan is de ruling ook niet meer van kracht. Of als de wet verandert. Overigens, die structuur die in die situatie, die CV-BV-structuur, die kan niet meer. Dat is in de loop der tijd natuurlijk het nodige ook veranderd. Multilaterale controle is dus cruciaal. Daar zijn ook afspraken over binnen OESO-verband. En dan is er altijd één land dat coördineert voor de andere landen. Wij zijn uiteraard geïnteresseerd als er wel nieuwe feiten en nieuwe documenten op tafel komen. Er is natuurlijk ook gevraagd van waarom geen extern onderzoek? En gaat u de volgende keer niet een extern onderzoek doen? Wat hier niet goed gegaan is, dat is een lessons learned. Ook al doe je een intern onderzoek met een externe validatie, dan zal ik in zo'n voorkomende situatie altijd eerst het overleg gewoon met de Kamercommissie, inclusief de conceptopdrachtverlening, als het om zo'n grootschalig iets gaat. Want dat hoeft niet bij ieder onderzoek, maar het gaat hier om nogal hele forse beweringen die ook de internationale pers bereikt hebben. En dan altijd is dan nog het alternatief om een extern onderzoek te doen. Want je wilt gewoon dat de feiten op tafel komen, dat het onderzoek goed gebeurt. Daar staan wij achter, dat is hier gebeurd, het interne onderzoek. Het is ook extern gevalideerd. Maar het proces, zoals het gegaan is, dat had beter gekund. Ik had liever met uw Kamer die discussie in juli of in september gehad, als het om de onderzoeksvraag gaat en de onderzoekssystematiek. Dus voorzitter, kortom, we hebben nog geen nieuwe feiten en informatie gehoord of gezien.
Indien er dus wel nieuwe feiten over het handelen van de Belastingdienst in deze casus opkomen, ben ik uiteraard bereid daarnaar te kijken en daarover met uw Kamer van Gedachten te wisselen en vervolgstappen te doen. Voorzitter. Meneer Omtzigt, even de vragen afwachten of heeft u nu al direct een interruptie? Ja, gaat u verder. Dan was er ook een vraag van de heer Van der Lee. Vindt de staatssecretaris dat de Nederlandse regering en de Belastingdienst kritischer mogen zijn op bedrijven die aankomen kloppen en dat niet, koste wat het kost, alle bedrijven naar Nederland gehaald moeten worden? Nou, we zien dat er een echt heel groot verschil is tussen de wetgeving en het beleid voor wat betreft de aantrekkelijkheid van Nederland, zeg maar, voor bedrijven. We hebben daar ook regelmatig debatten over. Er is BEPS, EU-wetgeving, antimisbruikwetgeving, transparantiewetgeving, de Nederlandse kop op de wetgeving. Dus je ziet dat in die 8 jaar tijd ook totaal, zeg maar, veranderen. Desalniettemin bedrijven die hier ook echt iets komen brengen qua werkgelegenheid en innovatie zijn we erg geïnteresseerd. En in mei hoop ik u na de ECOFIN weer te kunnen berichten hoe ver we in de EU staan met het aanpakken van brievenbusmaatschappijen. Dus dat als antwoord op de vraag van de heer Van der Lee. Ja, ik heb er net al uitgelegd, er was een vraag ook van de heer Van der Lee. Heeft de staatssecretaris getoetst dat de ruling met Uber niet gunstig was? Nou, een staatssecretaris mag zich nooit met individuele casusposities bezighouden. Dus de Wiebo van der Linden leer, dat is zowel als het om particulieren als om bedrijven gaat. Uiteraard is er rulingbeleid, dat is ook gepubliceerd beleid. Daar bemoeit de staatssecretaris natuurlijk wel zich mee. Dat beleid is in de loop der jaren ook voortdurend aangepast. En zoals gezegd, een ruling is niks anders dan het toepassen van de wet op dat moment. En in deze discussie zie je natuurlijk, en ik begrijp dat, dat als je een ruling in 2007 ziet en je zet hem nu af tegen de werkelijkheid van 2023. Ik denk trouwens niet meer dat er heel veel rulings uit 2007 zijn, maar er gaan misschien nog procedures over. Meestal zijn ze niet langer dan 10 jaar. Dat onder een ander gesternte is afgesloten, onder andere wetgeving dan nu. Voorzitter, dan heb ik ten aanzien de heer Itsega en de heer Akaya, die hebben ook vragen gesteld over waarom geen extern onderzoek te laten doen. Daar heb ik zojuist antwoord op proberen te geven. En ja, voorzitter, dan is er ook de vraag gesteld, en dat zit ook in de aanbevelingen overigens van de externe. Dus de processen worden nu aanzienlijk verbeterd, ook in, zeg maar, hoe voer je een gesprek als betrokkenen bij de Belastingdienst verantwoordelijk voor dit deel. Dat het allemaal nogal, dus de verslaglegging is belangrijk. Versterking ook van de verslaglegging van multilaterale controles. Dus dat is via een dossiervastlegging, conform de reguliere controle en een logboek waarin aantekeningen worden gemaakt van de gemaakte telefonische afspraken en toezeggingen. Inlichtingen verzoeken die opgaan in de multilaterale controles. Die moet je checken of buiten behandeling stellen door een Central Liaison Office. En wat ook door de externe is vastgesteld is, het ging wel allemaal erg amicaal toe. En dat moet niet. Het moet gewoon professioneel zijn en er moet gewoon professionele distantie zijn. En dat ook, zeg maar, ook een antwoord in de vraag van de heer Alkaya over relatiebelastingdiensten en andere. Meneer Omtzigt. Ja, voorzitter, ik val toch een klein beetje van mijn stoel. Ik heb eergisteren best wat informatie gehoord. Een effectief belastingtarief bij een ruling van 0,25%. Honderden gesprekken met de Belastingdienst waar aantekeningen gemaakt zijn, waar de Belastingdienst de controlestrategie van Frankrijk, van België, van Zweden, van Groot-Brittannië deelde.
Waarom denkt de staatssecretaris dat geen extern onderzoek zou rechtvaardigen? Ja, voorzitter. In de eerste plaats denk ik dat het heel belangrijk is, hè, want dan zo'n advanced pricing agreement, want daar gaat het over bij zo'n ruling. Dat gaat niet over de winst, maar dat gaat over de omzet. Dus alles wat gesteld is, hoeft nog niet juist te zijn. Dus wat ik eigenlijk wil voorstellen is dan het volgende. Dat wij gewoon schriftelijk uitgebreid op al die vragen ingaan die de commissie hier nog over heeft. Nogmaals, we zijn zeer geïnteresseerd in documenten die ook staven wat er gezegd wordt. Zodat we ook zorgvuldig daar ook de discussie over kunnen voeren. Want anders dan lopen we nu het risico. Hè, want ik neem het heel serieus, daar begin ik mee. Maar we lopen nu het risico op basis van beweringen, informatie... waarvan ik gewoon weet dat die deels gewoon niet juist zijn. Bijvoorbeeld die stelling over dat effectieve belastingtarief. Omdat dat gaat over een... over de omzet en over bepaalde afspraken die in standaard rulings ook gemaakt zijn. Dus daar wil ik schriftelijk antwoord op geven. Ik wil ook op alle andere vragen die er nog zijn antwoord geven. Voordat we gaan vaststellen of er vervolgonderzoek moet komen, ja of nee. Meneer Omtzigt. Die vragen die komen er. Dat ding. Maar... hoe moet ik nu duiden dat er een intern onderzoek is geweest waarbij die ambtenaren niet geïnterviewd zijn, terwijl die mogelijkheid er wel bestond? En ik nu gewoon de indruk heb van wat er gebeurd is, dat juist Uber zei van ja, nee, natuurlijk kregen wij geen mails van de Belastingdienst, maar wij werden bij elke briefing, en ik heb die stukken gezien, werden wij gewoon mondeling bijgepraat en daar hebben ze gewoon allemaal verslagen van gemaakt. En die verslagen die schetsen een onthutsend beeld. Een onthutsend beeld dat de Belastingdienst gewoon vertelt... nee, er is van Frankrijk een verzoek gekomen... maar we gaan dat nog jullie niet formeel voorleggen. Daarmee schenden ze gewoon het interstatelijk vertrouwensprincipe... met onze collega-landen in de Europese Unie... die geen belasting konden heffen. Daarin staat gewoon dat we nog even wachten... omdat dan eerst die andere... wijzigingen doorgevoerd mogen worden en we de kip met de gouden eieren niet moeten slachten. Ik bedoel, wanneer wordt er serieus onderzoek intern bij de Belastingdienst gedaan wat daar precies gebeurd is? En waarom is de klokkenluider zelf niet gehoord bij dat onderzoek? Hij heeft zelf aangegeven, ik was beschikbaar. Waarom is er niet gewoon een belletje naar hem gegaan? We leggen ze uit wat je gezien hebt. De staatssecretaris. Ja, voorzitter, zoals gezegd, wij zijn zeer geïnteresseerd in alle documenten, dus ook verslagen van mondelinge gesprekken die niet in onze dossiers liggen, maar wel kennelijk bij het bedrijf aanwezig zijn. Dus ik stel echt voor dat wij die informatie krijgen. Daar zullen wij dan uiteraard serieus naar kijken. En dan komen die andere vragen, die komen dan ook aan de orde. Ik heb ook gezegd, lessons learned. Want we zitten nu eigenlijk voor een deel een discussie te voeren die ik liever eerder had gevoerd. Namelijk toen wij het interne onderzoek gingen instellen. Met externe validatie had ik graag die concept opdrachtverlening met... dat is de lessons learned, met de commissie besproken. Want dan hadden we ook deze vragen van... worden de ambtenaren geïnterviewd? Wordt de klokkenluider geïnterviewd? Dat is nu niet gebeurd. Dat is ook niet met kwade bedoelingen gebeurd. De Belastingdienst heeft in overleg met mij heel snel gehandeld. Omdat dit natuurlijk toch een hele serieuze publicatie was... En direct dat interne onderzoek ingesteld. En nogmaals, daar zijn ook externe, onafhankelijke, die daarnaar gekeken hebben. Had dat beter gekund? Ja, dat heb ik al gezegd. Dat had sowieso in de consultatie met u beter gekund. Meneer Omtzigt? Ja, maar nu komen we... Wij komen met die vragen, maar nu komen we met het interessante punt. Die belastingdienstmedewerkers, die is gewoon niet gevraagd wat er gebeurd is.
En u weet dat we die verslagen van die mondelinge gesprekken niet zomaar gaan krijgen, omdat als die toegespeeld worden, de klokkenluider een probleem heeft. Dus wat gaat de Belastingdienst doen om ook echt diepgaand onderzoek te doen? Tot nu toe krijg ik gewoon de indruk dat met de methodes van onderzoek precies de dingen die gebeurd zouden zijn en die gecontroleerd moeten worden, nooit gevonden gaan worden. Dus gaat de regering in ieder geval de 4, 5 betrokken Belastingdienstmedewerkers die hierbij betrokken waren, die dus contact hadden met Uber, vragen of het klopt dat zij off the record tientallen gesprekken gevoerd hebben, dat zou ik graag willen weten, met Uber en daar dingen verteld hebben over de strategie, en dat niet schriftelijk gedaan hebben, maar dat staat ook niet in het verslag. En zouden we daarvan een terugkoppeling kunnen krijgen? Want dan weten we, als zij met z'n allen dat ontkennen, dan hebben we iets hards. Als zij zeggen, dat is wel gebeurd, ja, dan hebben we echt aanleiding om nog een keer dieper te gaan graven. Dat zou ik graag horen. Ja, nou kijk, wat ik gezegd heb, wij zitten er absoluut niet in, en zeker ik niet, van alsof we iets zouden willen verbergen wat er heeft plaatsgehad, integendeel. Dus dit is natuurlijk een zeer gerechtvaardigde vraag. Ik stel dan ook het volgende voor. Dat we op al deze vragen, inclusief deze vraag, van want uiteindelijk, er ligt natuurlijk wel vertrouwelijk het rapport ter inzage. Maar dat is begrijp ik heel goed dat een bepaalde afweging is gemaakt om dat niet in te zien. Dus wij gaan gewoon kijken wat wij in een aanvullende brief op dit punt kunnen doen. En inclusief de vraag van het alsnog horen van de ambtenaren die daarbij betrokken zijn. En dat koppelen we dan uiteraard terug. De heer Alkaia. Ja. Voorzitter, dit is in principe helder. Het was wel onnodig, denk ik, omdat je alle schijn al weg had genomen als je vanaf het begin al een extern onderzoek had ingesteld. Dan hadden we niet op dit niveau, denk ik, erover hoeven praten. Maar de staatssecretaris, zoals ik hem nu hoor, heeft daar ook geen principieel bezwaar tegen, lijkt het. Om een extern onderzoek alsnog uit te laten voeren. En zeker in de toekomst ook in soortgelijke situaties misschien bij voorbaat gelijk al over te gaan tot een extern onderzoek. Ja, voorzitter, ik heb al gezegd, de bedoelingen waren goed om het zo te doen zoals we het hebben gedaan. Ik heb ook gezegd, ik had liever de discussie gehad, intern onderzoek plus externe validatie, inclusief de methode van de aanpak, inclusief de onderzoeksvragen. Die had ik liever met de commissie. Dat is lessons learned. Moeten we volgende keer sowieso doen. En dan komt ook de vraag aan de orde, is het dan niet beter dat je een extern onderzoek instelt? In een situatie, laat ik het wel zeggen, die dat ook rechtvaardigt. Omdat een klokkenluider trekt aan de bel. Tegelijkertijd gaat het ook om de reputatie van Nederland en de Nederlandse Belastingdienst. Dus dat hoeft niet bij ieder onderzoek zo te zijn. Maar ja, dat heb ik zojuist al gezegd. En voorzitter, ik stel voor dat alle vragen die hierover zijn, die willen we echt zorgvuldig en schriftelijk beantwoorden. Maar ik zou ook graag die vragen dan ook allemaal willen hebben, inclusief nog nadere documenten voor zover die beschikbaar zijn. Meneer Alkaia. Dank aan de staatssecretaris voor dit antwoord. Daar gaan we op verder. Mijn vraag is dan ook,